go ti bukuru maka. Mi go ti baba maka. I saw me there one joke. So me na. Chendi vetro bimi. Minama. I saw me there. Minama. Mi go ti bukuru maka. Mi go ti baba maka. Chendi vetro bimi. Minama. Odolima mi como po. Kama mi moro. Odolima como po. Dino mama mi moro. Odolima mi como po. Dino mama mi moro. Odolima como po. Dino mama mi moro. Odolima como po. Dino mama mi moro. Yo no soy nadie. Dino mama mi moro. Odolima como po. Dino mama mi moro. Odolima como po. Dino mama mi moro. Eu não tô na vida. Dino mama mi moro. Eu não tô na vida como po. Dino mama mi moro. Eu não tô na vida. Dino mama mi moro. Eu não tô na vida como po. Dino mama mi moro. I don't know to na vida. Dino mama mi moro. Dino mama mi moro. Goedemiddag, goedenavond, goedemorgen, wereld, wie Sranan? Alles goed met jullie? Ja, soms moet je niet, je weet niet waar je moet beginnen. Er gebeuren zoveel dingen in Suriname. Anderen maken er een joke van. Ja toch? Mensen, welkom. Het is me vandaag weer gelukt. De natuur heeft mij weer kracht gegeven. Laten we kijken wat er is. Hele week nog ellende. Er zal meer ellende komen. Ik heb het vaker gezegd aan mijn nieuwe volgers. Aan mijn oude volgers, die weten het. Alle fake news die ik heb gebracht. Op een of andere manier is het toch de waarheid geworden. En de mensen die me blijven uitschelden. Ik zou ze zeggen. Van blijven jullie me uitschelden. En laatst op mijn live. Ja. Kijk. Ik praat niet over een politieke organisatie. Maar ik praat wel mensen die in organisaties zijn. En laatst heeft 2 NDP'ers. Zogenaamde NDP'ers. De man. Micolero Nieuwsanera. Messenger. Dat mij zit op fake ID Kong. Flower Lady. Laat me even kijken de naam hoor. Ja, Flower Lady. En die andere was Mokro. Mokro. Met een fake Facebook ID. En de man kost me reet op een messenger. Ja, de NDP dit, de NDP dat. En die sabi,
Mino piki. En de merk op dat mi rego naar de mofodoro. Omdat mi bewan sapsma na desma. Mi heb wampos kopugi, flower lady. Isabi, te yo piki mi en yo kos mi. En je play biggie NDP'er. Geen nood. Ik heb er geen moeite mee. Ik heb heel veel vrienden in de NDP. Maar te takje en met tak over ontwikkeling. En met takje Sranan. Omdat me elkaar want toening. En je want te kijken op. Je mag. Maar je vergeet die. Flower lady vooral. Ja toch? Dat je voorzitter. Want je bent ex-DNA lid hè. Flower lady. Je noemt me poiti osso toch? Maar je bent ex-DNA lid geweest. En je wilt uitschelden. Je vergeet dat misabi. Ja toch? A osso pe libi. Toch? Van je ligt je voorzitter op. Je ligt je voorzitter op. Dat je gewoon kost me. You. Sa no de. I play one biggie en de peer. Maar je de bezig naar de via peer. Voor bespreeksma. Bepaalde de man. Una yeye. U loopt zo toesma. Sosogi eigen gewin. Omdat jullie bij me voerdoren naar NDP. Na de man sami kosi of mi takwa sani. U dewa klik. Ja toch? Na etatra DNA lid. Na etewa DM NDP'er. Na wat to DMP'ers. Terwijl piki mi. Go piki paya money. Na sa you voorzitter giyu. Kademim karne toch? Sa you no pay man na voorzitter. Hera? En temi kom voor dorp unu. Terwijl kost me een kadoro sei. Dat men lukken nu fesi. Maar nu ik kan begrijpen dat ik zei dat je kost me. Want je begint ook daar te stelen waar je nu bent. Ja toch? Want je serie egisma. Maar kan je weten? Mim shit op een podium voor NDP. Dat je shifa mo clean en een naam en toenaam. Teke eilugo. En dat traman. Alleen maar oplichters die me uitschelden van de NDP. Ja toch? We blijven geen NDP'er, maar we geen NDP'er shing. You. We kies money. Voor go kwek foru. Ja toch? Ik kies 3 hok money van voorzitter voor you. Nanga money gi voer. Nanga money gi keuken. Keuken, sorry. Ja toch? Dat je ko bespreek mi ko kos mi ma nanga mi pa. Omdat mi tak over een aantal NDP's de chapraas. Sa guafe ya pay. Dat je de dape tu enya nanga de ma. Ika tandra pe. Ala de neng me potino no de. Wa mi sabi to. Mi show een aantal baka dape. Want una sape we go. We jump fu yang. Dape. We jump go trapete go yang. We jump go trapete pe yang. Mensen wisten nou. Ik moest dit even kwijt. Want mi takik ba fi kosmi mananga mi pa. Nanga de fake ID uno. Monya uno. Era? Dus you helikopter NDP'er. No play NDP'er gimme. Era? Go bigi chade money gi voorzitter. We karama baas. Alleen oplichters. Je hebt een hele voorzitter daar opgelicht. Isabi toch? Mika tak tranga. Go actie voorzitter. Era? Go payu voorzitter we furu. Tono ma fen sani. Da uda VHP. Tono ma fen dape. Uda MPS. Tono fen dape. Uda ABOP. Na uno mus reken af na unu. Wana uno e pori.
de klensan over Sami Abi. Ja? Dus jij te pikimi, voorzichtig. Want in pikimi dat ben tenai osomodoro. Ja? Mensen, eigenlijk, ik hoef niet meer te praten dat dollar 32,50 is en dat soort dingen. Jullie allemaal zijn op de hoogte. Benzine had ik jullie ook allemaal gezegd. Snap je? Maar laat me alvast voordat ik ga naar al die corrupte dingen die men doet. Isabi, wasasami erger misrefi. Wanneer mi desan leitak mi skrif van toesan. Ja, mi erger misrefi. Mi kolero aan nieuws aan TikTok. Tiki-toki. Dus mi potwa aan drapen. Mama pikja amandisi. Meneer Bishop. En u teka man. Want dit op Facebook toch. U teka man. A Bishop Steve Meyer. Ja? Meneer Steve Meyer. You kon tapu social media. Dat je kon taki. Denks ma. Sane kon. En je pot bijdragen. In een kerkie. Ja? Toch? De mo pina. Hij wil bijna zeggen pinas. Ah, heer jari do pina. You, bishop. Sanawa, een leiwa kerkie. Eigenlijk. Alle de voorgangers die zitten toch. Zij begging money. Maar Bishop Steve Meyer, I vergeet if tegen des mafio, nanga volk voor Sranan, 10 jaar langer, arki mensen, 10 jaar langer, omene bekisi, 20.000, 25.000, want hij was adviseur van de president, Bouterse. Hij was adviseur. Hoeveel heb je verdiend per maand? 10 jaar lang? 120 maanden? Wat? Maar 20, 25.000 SRD toen? Toen? Dat you saka. Asome kar ununo. You, je kar is ref bishop. Je lengua kerki. Nanga omen organisaties ete. Yunabi yeye. Wat ifenta gado. Pochu drape. Fu ebdes matere kona kerki. Dat make more money. E plasi tegi dek tak mek de goro ko moro tranga. En gado ejia krakti. Nanga natuur. Fu go make more money dorose. Want you. Wan abi, wan prins libi, wan koning libi. Da pes maf yu kerki e pina. E plasi sorgu, tak igide alas mafa kerki fiu, wan saka alesi. Wat Yunus aba touch nanga people, wan so money balangare giyo. Dat te wap ching, go na wenkri, go buy wan exi. Dat chinchara wa exigo. Dit is na realiteit. Dit is na realiteit. Bishop Steve Meyer. Dat tap ching. Go ba wa exi. Da opbaka wa exi. Dat teka alesi. Nog erbij. Efisha alesi. Da opota exi. Da denanga de driching. E wachti. Da pe amma no dora oso ete. Dus dat met tak jana wat 10 nga 12 jari. Meneer Bishop Steve Meyer. Peyu deal de van Libi. Uno toch zat ik 10 jaar salaris. Bijna 3 miljoen golu. Nanga vrij auto, nanga vrij disi, nanga vrij dati. Steve Meyer,
Bishop je karis refi. Betre ipura ne bishop. Want i begin nga wa man. I begin nga wa man. En teo tak taka volk op pina. Desmo pina ayari. Pes mano ma bay wa brede. Da plas yule kerki man. You mus aba money say abi. Want me sap if de chief studeer na Miami en pewego. Want wali bile koning. Na nga prins, na nga prinses. Na nga koningin. Want de libisma. I draai de edetak de pot money ji you. Da je een aantal dapen na you. Dat de pier de TV. Te je takje gaan pinaren. Dat is mijn pier de TV. Es mijn pina echt ja. Dat je abatak. Lek bishop. Begeisterd is maar hoe gaan we eruit komen? Wat tegi wansani. Meneer Bishop Steve Meyer. Kan is man nou tegi wat kan is mijn vrede you? Of zal het doen? Isabi toch? Maar ik heb niets te verliezen. Yuna moro lagi Bishop. Sano sabi. Seip sananga iu kerki. Dina sabi. Seip sanga libisma. Toch? Dat je collect bigi diep debris. Je bent een duivel. Taxman pina. You bigi dip debris you. Jere, kan eens man wat tegen you. Meneer Bishop Meyer of meneer Bishop Steve Meyer. Je bent een diep debris. Je moet je mensen gaan vertellen. En ook in de kerk gaan vertellen. Wat je hebt gehad van de vorige regering. Hoeveel was je salaris van de vorige regering? En dan kom je dezelfde mensen zeggen dat ze moeten pinaren. Omdat je geen salaris hebt ontvangen. Omdat je als een koning wil leven. Dat moet je de mensen zeggen. Maar je moet de mensen niet gaan zeggen dat ze pina's gaan worden. En dat ze gaan pinaren. Jij als bishop. Je moet je doodschamen. Grootste klootzak dat je bent. Je bent gewoon een klootzak. Ik weet niet wie nog in je kerk gaat gaan. Mensen van kerkie, usukutra kerkie hè. Usukutra kerkie, peres baka begeleid uno in a tank Saudi. Want het is een toffe tijd. Mensen die werken en in de winkel gaan, de mij draaien product 20 naar 25 lazy. Volgens de buying, de teka wars, dat de draaien wars. Wan exi, om een exi, om een botro. Om je brede, benzine op het tekap, hoe begin schrijven, zo zanga een prijs. Dat we kost de importeurs. Wat we transfereren, wacht die uno, krap, im luko even maar make money over eten. Maar men doet niets eraan, hè. Dan gaan ze wel een schuld geven aan de vorige. Ja, de vorige. De vorige. Gelul met de vorige. Lukus op sa. Binnen 2-3 maanden. En voor me make money over ete. De Amerikaan tapu na walo pres tapu. Dat we lukus zou doen. Heren. U teka sa na me grap. Dus meneer Bishop. Steve Meyer. Mensen u liba kerki gwe. Amasa een diep debris. Hallo. Arekel. Is dat mijn merk ook toe op, hè? Zo lees mijn actiemisdrijf af. U weet, ik heb het over corruptie van percelen. Maar dat gaat gewoon door, hoor. Want dan heb ik mee, de mannen doen niks. Maar wat een frappant samshi. Dus, zo lees me normaal begrijp. Nou een regering op de regering. Wat we hebben takkie toch. Als de koers 30 wordt, is het inpakken. Als dat omhoog gaat, is inpakken. Inpakken, no? Heb je gezien dat Brunswijk heeft ingepakt? Ineens dat ik je hoor veilig dat ik iets mijn money bij uno geest. Ineens het no? U go so doro. Hè? Met tegen dat veilig heb ik je horen.
Daar is de VAP bezig met veilingen. ABAP is met veilingen bezig. Daar komt Partij Loer met veilingen. En NPS ook. Want allemaal wachten. Ja toch? Ze vinden, ja, de president dit. En het gaat niet goed. Maar je naar regering. Ja, alles gaat omhoog. Maar je naar regering. Ja, medicijnen geven. Maar je naar regering. Ja toch? Zo eigen belang. Zo eigen belang. Dan mij doen 99% eigen belang. Dan mij doen 1% wisran belang. Daar gaat het om. Dus jere, if we wani uluku. Kijk wat jullie kunnen doen. Ik zeg maar, ik met Doemi zeg je. Maar gisteren unespang. Ik heb het al eerder gezegd. De regering heeft ons tot zombies gemaakt. Jere, mita ugo was one sweet water. Uno wa argi. Nou sak. Isabi, meneer Yogi. Meneer Yogi. Meneer Yogi. Jere. Meneer Yogi. Peyo mofode. Bola narain. Wan bejaarde unu. VAP. Tron DC. I mofone oppo. Vorige regering. Ja. NDP heeft geen kader. Sranan heeft geen kader. Ja, kijk daar. Peyo bigi mofode. Pede 88 TVVD. Ine op je mofo. VAP na kader. VAP na jongeren. Ja toch? VAP na jongeren. Op je mofo no. Op je mofo no. Nee. Van me op je mofo. Dan kan ik meer perceel stelen. Ja toch? Want ik wil grondconversie. Huh? En niemand praat over grondconversie. Want het gaat nu naar 10.000 vierkante meter. Waarom geen 5.000 vierkante meter? Waarom geen pilotproject? Nee. Ik ga kijken wie 10.000 vierkante meter heeft. Ga kijken wie 7.500 vierkante meter. Ga kijken dadelijk. Percelen van 50 en 100 hectare. Hoe ze gaan verdelen. En binnen die 10.000 gaan blijven. Om het eigendom te maken. Gaan jullie kijken. Ja? Wie alle rijkdom dadelijk heeft. Waarom Yogi met zijn kornuiten, met zijn chaprahas bezig is om percelen af te troggelen. Dan hebben we een Lombayena bij ROGB die alles tekent wat de commissie brengt. Dat is een feit. Mi potwa toe wet. Dingen verjaren niet door minister. Want we hadden al ingediend dat u corrupt bezig bent en dat u strafbare feiten doet. We hebben al gezegd. Maar wie zou toch regeren die zie en manipuleert alles aan niet. Dus unogo die no one zak in. Mina sape de brief heeft me gwa naar PG. If des last onder passie, unespa. Maar we kennen die agenda al. Ik had jullie ook die agenda gezegd. Dus Yogi. Mensen. Is je me jere tak tego pai grond. Dat zogenaamd papieren no de feni. Want je man pai grondhuur. Je man pai erfpachtrecht. Dan gaat alle dus sani. Uda ay lang de chaprahas di sierra. Uda ay lang de forma fuleli dorpera. Nou, chima de furwer. A commissie president. Ei furwer. Inoshi. President. Pot een commissie. Grondenrechtenzaken. No misschien minister schreef. Pot commissie. Grondenrechtenzaken. Hoe betrouwbaar is deze regering? Pikimi. Hoe betrouwbaar is deze regering als je ziet wat de vicepresident doet, als je ziet wat de ministers doen. Minister Ross zet een commissie. Ja, het is commissie
grondrechtszaken. President ook. En een commissielid verdient 2 tot 3.000 of 4.000. Ja? Ja toch? 10 leden, 12 leden. Wat kost het de staat? Maar er kunnen geen ziekenhuizen betaald worden. Er kunnen geen medicijnen betaald worden. Mensen die dialyse moeten doen, kunnen niet betaald worden. De president mag alweer een reis. Wat hebben die reis opgebracht? Geen niets, nada. Heel opvallend. En daarom zeg ik toch, we hebben hier een aantal riooljournalisten. Die meneer is naar Brazilië geweest. Hebben jullie enkel een beeld gezien van Brazilië? Hebben we gezien hoe is hij ontvangen door de president van Brazilië? Ik ben geen journalist. Maar die journalisten van ons, allemaal, bijna 80, 90, zijn allemaal omgekocht. En ze manipuleren jullie hersenen. En jullie gaan mee. Al met deze idioten. En dan schelden jullie mij uit. En dan mogen jullie mij verder uitschelden. Maar de waarheid wordt niet gezegd. En ik heb gehoord, de president is weg. Of hij is gaande waar hij gaat. Niets. Nada. Dubai, zeg maar op. Niets. Intussen belasting. Met lukken de DNA-leden. Toch? Hoeveel verdient die man van die zogenaamde directeur? $7.000? $8.000? Ik had het al eerder gezegd. En niemand geeft mij antwoord. Hoeveel consultants zijn er daar niet? Hoeveel verdienen ze? €5.000? €8.000? €9.000? Niemand zegt mij niets. En ik spreek altijd fake nieuws. En niemand geeft mij antwoord. Nu dat het boven water komt, ja, DNA-leden gaan vragen. Ja, we willen weten. Wel, alles wat hij heeft gedaan is tegen de wet. Is niet wettelijk. We kennen zijn verhaal toch? Zijn verhaal is toch op social media? Regering, met dat soort mensen praten jullie. Met dat soort mensen zetten jullie op functies. Ik heb het al eerder gezegd. Wanneer je naar deze regering gaat en de presidentskabinet. De presidentkabinet. Ze kijken niet eens naar je diploma. Ik heb het al eerder gezegd. Ze kijken niet eens naar je kwaliteiten. En de president had gezegd. Ja, we gaan met iedereen werken, met mensen die kwaliteit hebben. En mensen die een specialiteit hebben. Kijk daar, Pranobi is er. Wat is gebeurd? Nu waar is jullie grote man? IMF. Rapporten, EBS-directeur nu. Leo Brunswijk. Hij mag niet weggaan. Daar zag zijn paspoort. Maar hij was in Nederland. Hij was daar. Alleen maar showregering. Het is duidelijk. En mensen die blind zijn en nog niet zien dat jullie een show draaien. Hoe ik eerder had gezegd, dat president, u hebt 1 agenda. U hebt 2 agenda. Of u hebt 3 agenda. Hoeveel gezichten hebt u? Zeg het aan het volk. Zeg het aan Sranan. Dan zeg je de waarheid. Maar nee. Ja toch? Ja, en dit en dat en dat. Ja toch? Maar het gebeurt niet. President. Kom je draaien wat aan doen. Kom je draaien wat aan. Mensen, hoe draaien wat wat traren? Laat me kijken waar ik het heb gezet. Is het hier? Ja. Kom je draaien aan doen. Het is maar 39 seconden. Het is niet moeilijk. Maar waarom kan deze regering dat niet? Ze hebben die kennis niet. Ze hebben die deskundigheid niet. Ze hebben dat vermogen niet. Ze hebben die kracht niet. En ze zijn boven die corruptie. Die corruptie zorgt ervoor dat dit land verarmt. De corruptie zorgt ervoor dat u als volk achteruit gaat. De corruptie zorgt ervoor dat er geen ontwikkeling in het land komt. De corruptie zorgt ervoor dat die koers stijgt. Die corruptie zorgt ervoor, mijn mensen. Die corruptie
Hebben jullie gehoord wie daar heeft gesproken? Amitaki. President nu, Chandrika Santoki, heeft gezegd. Wel president, 2,5 jaar. Koers, 32, 33, 34, 50. Benzine, hoeveel aan? 33, 50, amena dit idee. Minoma onthoud morgen. Corruptie, 60 maal. Anomitaki, aan dit op een platform. De meest corrupte regering heeft de beste ISO-norm gewonnen. ISO 10466 2023. Meneer president, u krijgt een ISO-certificaat. Een van de beste corrupte regering in 2,5 jaar. In 2,5 jaar regering Santoki, jouw nepotisme gaat gewoon door. Jouw familie gaat gewoon door. Jouw vrienden gaan gewoon door. Kijk maar naar LVV. Kijk maar naar al die ministeries van u. Allemaal corrupt. En wanneer de VP zegt dat hij gaat opstappen, ook mede corrupt. Zot opstappen. P opstappen. Wat hebt u in 2,5 jaar gedaan met de natie Suriname? Wat heb je gedaan met Sranan in 2,5 jaar? We zijn nog erger in de diepte gegaan. En heel diep zelf. Kom niet praten meer over de vorige. Ik praat over nu. Want toen u dat op de podium zei, u wist precies wat aan de hand was. Hoeveel keer ben je gevlogen? Om en lees ik weekba. Wat heeft het opgebracht in die 2,5 jaar? U zou Zoom-ambassades maken. Hoeveel ambassadeurs die geen moord betekenen voor de natie hebt u weer geplaatst? Hoeveel voertuigen heeft u niet gekocht? Voor vrienden, kennissen. Hoeveel Ford Rangers zijn niet gekocht? Maar ziekenhuis nog maar bij. Hoeveel D-Max is niet gekocht? Maar er is die nog maar bij. In nog maar bij ziekenhuis. En wat doe jij? Je zit alleen maar. Je zit alleen maar dingen te verklaren. Podiumtaal. Ja toch? Waar IMF alleen maar waarschuwingen. En nee, alles geeft je schuld van IMF nou. Is ook niet waar, president. Ik heb met de tweede persoon gesproken. Wil je die mail zien? Wil je die app zien? Laat de inlichtingen die show zeggen. Want ze volgen me toch de hele dag. Laat ze zeggen met wie ik heb gesproken eergisteravond. Als ze het hebben opgenomen, dan gaat u zelf zien met wie ik met IMF heb gesproken. Je moet niet denken dat ze alleen met de president praten. Of met iemand die daar bij de minister Bibes zit. En het volk zit te verkopen, nationaal, internationaal. Waarbij zelfs de Mohammedanen toch kwaad op hem zijn. Want hij is toch steeds bezig. Wat? Heeft hij iets genomen? Heeft hij een taartje genomen? Dat dingen gedaan moeten krijgen? Ik hoop dat al die Mohammedaanse vrienden van me, dat jullie weggaan bij de VAP. Daarmee zijn jullie bezig. Snap je? Daarmee zijn jullie bezig. Maar nee, u hebt de agenda. Bibes minister heeft de agenda. Zaken moeten doorgaan. Ja? Waar kinderen hier niet een pak brood kunnen kopen. Hoeveel kinderen komen met alle soort naschoolse offer. Zo'n make money. Niets heeft een structuur. Jullie hadden ook over de vorige zoveel geld gestolen. Ik zie nog niets. Maar je bent bezig. En die corruptie gaat omhoog. Brandstof gaat omhoog. En hij heeft het zelf gezegd. Is aan een karma. President, is aan een karma. Ja, president, if Minayu, want die tap een leeftijd, beter is die van verkiezing uit die Ayadi, zeg.
Wat een volk no maar moro. Smano maar bij baby papa moro. Dat naar realiteit. Een ander geval. Minister Eset. Isabi. Wanneer deze minister uitspraken doet, hè. Minister, you na stroto dem stroto you. En alles doe je tegen de wet. Soms, im luku in een spiegel dat de wet taxaneren. U zegt eerst, ja, tweedehandse auto's die gaan niet komen. Maar ineens krijg 700 voertuigen ontheffing. De vraag rijst van, ja, is het bij wet geregeld? Ja toch? Want je tak onheffing, minister. En smijt jou wat ik weet, is er een staatsbesluit gemaakt. Dat je luko heeft mee. Want alles gaat met staatsbesluit. Ja toch? Eerst zeg je verbod. Ja, er mogen geen voertuigen komen. Ouder dan. Hebt u afgestemd? Want de minister, als ik me niet vergis, minister Ruimtelijke Orde en Milieu, had al aangegeven waarom er geen tweedehandse auto's moeten komen. En waarom dit en waarom dat. Stemmen jullie wel af, jongen? Net als u had ook gezegd, ja, een BTW is geen controle. Maar wanneer die prijzen in de winkels omhoog gaan, wat, moet Belastingdienst komen kijken? Of is het taak van minister van EZ? Ik ben nog niet klaar met BTW. Want weet je hoeveel dingen gebeuren met BTW? Dat de normale mensen het niet weten. Maar dat kan Pandora dus dat we op doen. A BTW-tori. Dat wordt zijn opgelicht door deze regering. Gewoon opgelicht. Isabi toch? Ik heb niet gezegd dat BTW niet goed is. Maar dat heel systeem van BTW is niet goed opgezet. Maar jullie betalen wel consultant. Toch? Kan 7.000 of $8.000. En we hadden wel consultant bestaan. Van de VAP. Voor $5.000, $9.000 en €5.000. Alles wat heb je programma weet je komt. Maar geen moer betekent het. Minister EZ. Je moet jezelf in de spiegel kijken. Want alleen maar nonsens krijgen jullie uit daar op het ministerie. Ja toch? Je moet gaan kijken als er een staatsbesluit is. En als dat niet is. Want kan het tillen net die naar een staatsbesluit. Dat je fayak ba. Dat je moet schroten voor de derde keer. Je moet schroten. Want je no sabi. Je is dom beschuldigd wel man. Maar je is fire. Ja? Je is fire. Dus allemaal. Ja, nou. Alla de wagi samopo. Is tegen de wet. Huh? Ga kijken naar die wet goederenverkeer, minister. Ga het goed lezen. Wat Sranan leest toch? Heel veel mensen lezen niet. Ga jullie een wet goederenverkeer goed lezen, minister. Want je speelt mysterie met gekochte diploma's. En alle soort gekochte dit. Je was al daar op het ministerie. Je hebt geen moer betekend van het ministerie. Ja toch? Ga, als het geen fake news is, die twee D-Max'en die zijn gekocht, toch? Met gelden van KMO Fonds. Ga je regering vertellen wat ik hier zeg, minister EZ. Want je werkt niet volgens wet.
niet volgens regels. Die twee die mensen, die directieleden van jullie rijden, en die buitenman die van jullie rijden, ik weet niet als het fake news is. En jullie kopen uit een fondsgeld. Waarvoor kleine afvalsnaf die chinchi ondernemers. En we bij waggy nog een fondsmoney. Fake news mensen. Samotego jana fake news. Ik hoop dat men antwoord geeft wat ik hier zeg. Money voor kleine ondernemers, voor kleine ondernemers. Kan er een fonds. Men gebruikt gelden, fake news, om die max te kopen. Dat is jullie regeringbeleid. Dat is jullie denkwijze. Dat is jullie visie. Weet je hoeveel ondernemers kapot gaan? Minister? 2,5 jaar regering Santoki Brunswijk. Jullie hebben geen moer gedaan voor kleine ondernemers. Jullie hebben geen moer gedaan voor landbouwers. Je hebt geen moer gedaan. Zeg maar wat jullie willen. Niets hebben jullie gedaan. Jullie hebben alle zaken kapot gemaakt. Alles hebben jullie kapot gemaakt. Het hele ministerie EZ zijn op losse schroeven. Een heer verkotikba. En de minister heeft een grote mond daar. Want ja, is politiek en politiek dit. Ik hoop, mensen, Sranan, ik hoop en ik denk, komende verkiezing, uno kiezen die soort man die moro. Het wordt een zware campagne. We moeten nog kijken als wij Sranan, kijken waar we onze expertise kunnen zetten. Want men praat over toerisme, alle soort dingen. Maar we komen nog. We zijn bezig. Nogmaals, mensen die willen aansluiten op Sranan. Het nummer is 890 63 63. Je kunt daar je inschrijven als lid Sranan. Wil jij, of wil, if you want trouwen DNA lid, of you want support uno, you want trouwen burgervader, no wacht die laatste moment. Je kan altijd bellen, appen op mijn nummer of op Sranan nummer. If you want that change kom, je doet mee. En je mag alles zijn hoor. Zoals in een furu. Je mag een beetje stelen hoor. Maar als ik je pap, dan je sabi. Je sabi? Want niemand heeft 10 schone vingers. Ook de partij die daar zit. En zegt ja, we kunnen niet uit de regering. Want we willen zien wat ze doen. Je kan geen moer zien wat ze doen. Jullie zijn allemaal medeplichtig nu. Allemaal. Dat kan je voor 1 jaar voor verkiezing of 16 maanden verkiezing. Ik ga bedanken. U houdt het volk voor de gek. Dat na basis voor UNO. Una fufuru manipuleer. Minister Onderwijs. Me kan wel chat live tapiara. Maar op Pandoro dosofu minister Onderwijs. Mensen, blijven jullie volgen. Blijven jullie volgen. Blijf sharen. Ook de video of YouTube, sorry. YouTube volgers. Mijn nummer is 860-3400. Je kan me erop appen. Je mag me bellen. Je mag ondersteunen. Graag. Want we hebben alle ondersteuning nodig nu. Want we weten niet wanneer deze regering verkiezing uitschrijft. Maar met Axo Alamala. Kono de verdeeld. Want dat willen ze hebben. Sranan is 1. Wij zijn 1. Welke partij je dan uithangt. Komende maanden gaat u wat verrassingen zien op Sranan page. Maar dat je een rancune op begint. Dat je me lukken een rancune voor een partij man. Te de she, tak de man dat Sranan. Wij werken met mensen die een hart hebben voor Suriname. En nog een beetje te redden wat we kunnen redden. We weten het. Dat is van de verkiezing. Het niet mooi zou worden. Maar Onoji Machti ligt van bij actie 28 zetels.
ama kies 20 zetels, met beguru. U jama 3 zetels. U ji ala de partij heeft 3 en 4 zetels. En voor Lucas mo furu. Hera? Ik hoop dat u arkimi. Want dat ben je tak ja, joh, aan de mag komen. Hey, dat mag baten. Is het dat mina tef make a life? Meroko tranga mine begiera. Ik werk hard. Isabi, als je doelen wil bereiken, dan in kan roko aichuru. Mina 16 en 17 euro me roko wadi. Isabi toch? Doelen bereiken niet door te praten bla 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 bla. Of mooie Fanta Morgana dingen te zeggen. Doelen bereik je als je 16, 17, 18 euro werkt. En mensen die me kennen, dan moet ik jou in een stribi. Me er ook 17, 18, 19 euro een day. Daarom sami abib aan trots. Isabi, me er ook tranga klaar punt uit. Smano een roko, uno klagen ugo roko. Er is behoorlijk werk. Hoe je dat ook, you go do your roko. Mensen, ik wil iedereen bedanken, nationaal, internationaal, waar je ook bent. Hartelijk dank te zeggen namens Sranan, namens mijn persoon, iedereen een lobby. Blijf mijn video sharen. Eerst van de live die ik ga maken, kan ik in midden van de band. Het hangt van mijn internet af, van de man. Misschien dat ik dit op een heel systeem, want ik kon niet live gaan. Ik heb op een ander systeem geprobeerd. Ik ben op een nieuw systeem. Ik ben die heren dankbaar. Many thanks. Maar blijf me bloggen, blijf me sharen. En blijf me fake news. En mensen die me uitschelden. Thank you very much. Ciao, ciao. Moro.